Goedemorgen, dames en heren. Heel hartelijk welkom op deze eerste voorrijdag, deel 2. Gisteren hebben we 21 jonge hengsten voorbij zien komen en vandaag staan er 17 nieuwe op het programma. U ziet ze al binnenkomen. De ruiter met de oranje band, die rijdt het paard die als eerste op uw startlijst staat. En dat is nummer 26, Ike van de Hamelspoel. En Ike wordt gereden door Shannon van Manen. Ike is een zoon van Tiemen 503. En zijn moeder is Jeltje van de Hamelspoel. Zij is een stermerrie van Mijnte 490. En dan volgt een stermerrie Wanda van de Groene Steeg. Ike komt uit de merrielijn 65. Hij heeft een verwantschap van 18,4%. Een schofthoogte van 1,65 meter. Hij is gefokt door ABM van Hal uit Herpen. En in eigendom van hengstenhouderij Van Manen uit Ede en Arno Thomassen uit Lunteren. Dan gaan we naar nummer 6. En met de gele band ziet u nummer 6. En dat is Wieberen AL en die wordt voor u voorgesteld door Franka Loos. Wieberen AL is ook een sterhengst uit 2023, dus ook 3 jaar jong. Een zoon van Herre 524 en zijn moeder is kroonjuweel Rinske L, sterpreferent prestatie, dochter van Beert 411. Gevolgd door een sterpreferente merrie genaamd Amarins. Wieberen is van merrielijn 25. Hij heeft een verwantschap van 18,8%. Een schofthoogte van 1,63 meter. Gefokt door Hate Leijendekker uit Witmarsum en in eigendom van Tjalling de Boer uit Sint-Johannesga. Franka en Shannon, succes en ik geef het woord heel graag aan Johan Hamminga die jullie gaat begeleiden in jullie presentatie. Ja, goedemorgen, dames en heren. We gaan vervolgen met groep 12. Good morning, ladies and gentlemen. Here we are at our presentation day number 1 and then the second part. Yesterday we saw 21 young stallions and today 17 stallions will present themselves. We start with group number 12. The orange band is the stallion on top of the start list, and that's Ike van de Hamelspoel. Ike is a star stallion born in 2023. He's a son by Tiemen 503, and his dam is Jeltje van de Hamelspoel, a star mare by Mijnte 490. Ike descends from Mareline 65. His kinship is 18.4% and his height with us 1.65. Ike is bred by the family Van Hal in Herpen and owned by Van Manen in Ede and Arno Thomassen in Lunteren. Ike is being presented by Shannon van Manen. And with the yellow band, this is Wieberen AL. And Wieberen is presented by Franka Loos. Wieberen is also 3 years old, star stallion, sired by Herre 524, and his dam is a crown jewel, Rinske L, star preferent prestatie, sired by Beert 411. Wieberen descends from Mareline 25, has a kinship of 18.8%, and his height with us is 1.63. Bred by Ate Leijendekker, Witmarsum, and owner is Tjalling de Boer in Sint-Johannesga. Zelf al, ja, mooi. Komt vanzelf terug. Braaf. Dat werkt hoor. Keurig. Keurig. Zo ja. Zie? Krijg je al mooi ontspannen beeld van beide paarden. Heel goed. Zo. Kun je weer overgaan naar stap. Braaf. Wenden. Hals erin laten zakken en doorstappen in voorwaartse richting.
Ietsjes met de neus naar... Ja, een beetje teugel optillen dat hij daar naartoe blijft, Franka. Ja. Dat, ja. Ja, ja. Dus niet verder laten zakken dan dat hij jouw hand meeneemt. Anders dan knikt dat net naar beneden. Dus net daarheen. Ja, dat werkt. Zo, ja. Leren dat hij daar uitschuift. Dat is mooi. Dat is mooi. Braaf. Goed zo, Shannon. Daar achteraan, hè. Zo, ja. Ja. En direct toestaan, doorstappen. Ja. Ja, braaf. Dat komt. Mooi. Dat leren. Goed zo. Oké, draag maar weer aan, Shannon. En dan bereid maar eens voor op een overgang naar de galop. Zo vanuit een wending, vanuit een hoek, gaat dat het makkelijkste. Dat is wel mooi, Franka. Zo drukt hij er mooi naar voren tegenaan. Zo, ja. Ja. Mag rustig in 2 of 3 keer, Shannon. Even een kort stukje. Als hij nog net wat gretig is. Oh, braaf. Dan hou je mee, braaf. Zo. Zit een beetje verlichten. Laat hem maar een beetje komen. Ja, dat wordt vanzelf rustiger. Wij moeten niet tegenhouden. Braaf. Precies. Laat het maar komen. Braaf. Oké. Zo, ja. Ga maar mee. Braaf. Goed zo. Daarheen. Kijk. Juist. Dat op laten zoeken. Zo, dat wordt al rustiger. Mooi, braaf. Neem een keer weer terug. Ja. Even weer terug naar de stap. Even ontspannen. Dat je ook even een keer uitblaast. Zo, ja. Als je dat zo opbouwt in korte stukjes, dan komt dat vanzelf bij je. Mooi. Dus die inspanning nog niet te lang en te groot. Ja, precies. Oké. Juist. Daar, Franka. Dat is goed. Zo mooi er tegenaan. Juist, dan wordt het gedragen, lichtvoetig. Daar de verbinding. Juist, zo de nek. Ja, braaf. Daarheen. Goed zo. Dus dat tempo mag eerst best een beetje hoger liggen. Het gaat erom dat hij zijn balans vindt. Mooi. Dat werkt. Juist. Goed zo. Ja hoor. Komt al, Shannon. Dat komt al. Juist. Iedere keer zien dat je een beetje kwijtraakt aan de binnenkant. Ja, ga maar een keer mee. Zo, druk dat maar weg. Ja, braaf. Goed zo. Die kant op, hè. Juist. Nou komt dat hoofd op de goede plek. Daar kan hij zijn lichaam beter en zijn achterbeen beter gebruiken. Dat werk leren. Juist. Mooi. Oké. Zo, ja. Mooi. Ja hoor. Zo begint je al te ontspannen, Shannon. Zo kom je aan de gang. Heel goed. Kijk. En nou kun jij al een klein beetje aan het rijden komen. En naarmate dat hij begint te ontspannen, dan kun jij hem ook een heel klein beetje ondersteunen. En zeggen, joh, ik wil die kant wel op. Het is dus best wel moeilijk als een paard aan begint te vallen en gretig wordt en nog wat gespannen is, om dan te zeggen van, ja, ik laat jou wel gaan. Maar het is wel belangrijk dat je dat wel een keer doet. Zeg, doe maar, ik ga wel mee. Ik zoek de voorwaartse tendens. Nou wordt het ook beter in de stap. En dan gaat hij de hals beter laten vallen. Krijg je het mooier, losser over de rug. Dat werkt, Franka. Zo een beetje verzorgen in de hand. Dat hij nog net een beetje zachter wordt in de aanleuning. Ja, dat voer je uit. Zo, daar. Ja, kijk. Dat is goed. Daar laten marcheren. Heel goed. Ja. Zo. Ga zomaar mee, Shannon. Ga zomaar mee. Makkelijk maken aan je binnenhand. Dat hij de lengte gaat zoeken. Ja. Mooi. Kijk. Dat werkt, Shannon. Oortjes erop en dan krijg je de mond fijn. En dan komt de hals
mooi naar voren eruit. Dan krijg je je aanleuning ook beter open. Juist, heel goed. Hey, die kant op hoor. Nou kun jij een beetje rijden. Juist. Zo, oké. Kijk, zo sturen. Braaf. Even weer terug, Franka, nog 1 keer. Ietsjes helpen me aan de buitenkant, buitenbeen. Braaf. Zo. Ja. Mooi, daar naartoe. Oké, dat is goed. Mooi, stukje naar beneden. Ja, en dan echt doorstappen, Shannon. Dat je ook wel de hand meeneemt naar voren. Ja, daar achteraan. Kijk, dat. Dat. Daar drukken met je been maar een keer aan dat hij zo doorschakelt naar voren. Dat is goed hoor. Goed zo. Kijk, daar gaat hij stappen. Daar gaat hij stappen. Mooi. Dan laat hij zich losser in de bovenlijn. Zo ja. Niet te los in de teugel. Dat hij, ja precies, net een beetje. Ja, daar. Juist. Daar ja. Juist. Dan krijg je direct iets meer deining. En dan krijg je ook net iets meer overstap. En dan scharniert zo'n paard beter door zijn hele lichaam. Goed dames, vriendelijk bedankt voor de presentatie. Want een goed begin is het halve werk. Succes ermee. Met dank. Met dank aan Shannon en Franka om het spits af te bijten vanmorgen. U zag groep 12. En u hoorde in de baan Johan Hamminga, die de begeleiding verzorgt. En u ziet aan de ene kant van de bak Corrie Terpstra, Ellen van Gastel en Popke van der Meulen als HKC. En aan de andere kant in de bak ziet u Jos van der Waal en Gotien Sipsma namens de verrichtingsjury. Wij gaan door met groep 13. U ziet ze al binnenkomen. Dat zijn de nummers 7 en de nummers 4. En we starten met het voorstellen van de nummer 7. Dat is Wiert H. van Brechtje. Een 3-jarige sterhengst. En die wordt gepresenteerd aan u door Daan Visser. Wiert is een zoon van Tierde 501. En zijn moeder is Brechtje van de Bijschuur, een stermerrie van Torben 466. Gevolgd door stermerrie Reina van het Hiem. Wiert komt uit de merrielijn 103, heeft een verwantschap van 17,93% en zijn schofthoogte is 1,64 meter. Wiert is gefokt door de familie Haverkamp in Linden en een eigendom van A. Luttekhuizen in Kootwijkerbroek en Linda van Wikselaar in de Harskamp. Nummer 4. En dan gaan we door met de nummer 4. En dat is Wodka van de Sonderdiek. En Wodka wordt aan u gepresenteerd door Mette Marits Eppinga. En Wodka is een zoon van Tiemen 503. Zijn moeder is Famke BL, stermerrie van Marcus 491. Hij komt uit merrielijn 10, heeft een verwantschap van 18,13% en een schofthoogte van 1,65 meter. Wodka is gefokt en in eigendom van Jacobus en Brenda Eppinga uit Sondel. Dames, veel succes en ik geef de microfoon graag door aan Johan.
And ladies and gentlemen, now we have group number 13, the numbers 7 and number 4. Number 7 is Wiert H. van Brechtje, a star stallion born in 2023, so he's 3 years old. Wiert is presented to you by Daan Visser. Wiert is a son of Tide 501 and his dam is Brechtje van de Bijschuur. She's a star mare by Torben 466. Wiert descends from mare line 103. He has a kinship of 17.93% and his height with us is 1.64. Wiert is bred by W.M. Haverkamp in Linden and his owners are Luttekhuizen in Kootwijkerbroek and Linda van Dixla in Harskamp. And with the number 4, you can recognize them by the yellow band on the upper arm. Number 4 is Wodka van Zonderlediek, also a star stallion born in 2023, sired by Tiemann 503, and his dam is Famke BL, a star mare by Marcus 491. Wodka descends from mare line 10. His kinship is 18.13% and his height with us 1.65. Wodka is born and bred by Jacobus and Brenda Eppinga in Sondel. Tegenaan. En dan in tempo nog niet te hoog. Dus als je hem een keer vaker nog een beetje opvangt. Braaf. Juist. En dan weer aanzet. Zo. Goed. Zo stappen hoor, Mette. Deze activiteit in de stap. Doe maar een keer hand veranderen. Juist, dit werkt dan. Zo tegen de hand aan. Kijk, daar komt verbinding. Dat is een mooi stuk. Zo de verbinding erop rijden. Goed. Niet te hoog, hè. Niet te kort vastpakken met de... Laat die teugel een beetje vieren. Ja, dat hij zich ietsjes makkelijker nog in de hals er naartoe kan laten zakken. Ja, laat die hals nog een beetje meer van je af. Dat werkt. Dus vooral aan denken dat die paarden zich op eigen benen ontwikkelen. Wij moeten ze alleen maar lichte steun geven vanuit been en heel licht aan de hand. Daar wordt beter met de. Zo krijg je er beter voorwaarts er tegenaan. Kijk, dat is beter. Zo, oké. Ja, braaf. Goed. Ja, hij pakt aan, Daan. Dat is goed. Zo. Ja. Mag rustig een keer een galopje pakken met de... Braaf. Zo, ja. Ook dat galopperen, dan druk hem maar rustig naar voren er tegenaan. Dan wordt je verbinding naar voren beter. Ja, dat kun je hem rustig een beetje mee helpen. Dat je in die voorwaartse drang daar mooi tegenaan. Oké. Als je draaft, dan doe je iets rustiger in tempo, dat hij wel zijn balans kan houden. Anders dan gaat het net te veel voorover. Juist, ga zomaar mee, Mette. Ga zomaar mee. Zo, buitenhand er mooi tegenaan drukken. Ja, binnenhand zacht maken. Dat je de schouders van het paard de wending instuurt. Voor jouw idee stuur je de schouders van het paard de wending in. Mooi. Laat die hals daar naartoe. Laat die hals daar naartoe. Ja. Laat gaan. Zo ja, doorstappen. Heel licht contact houden. Kijk, daarheen. Zo, stap. Zo. Juist. Kijk. Daar krijg je de stap. Goed, door. Juist, dat is mooi. Zo, kijk. Dan krijg je de deining in de bovenlijn en daar wordt hij losser van in zijn lichaam. Ja. Juist, deze draf, Daan. Goed. Zo er naar voren tegenaan blijven. Ja, mooi. Hey, dit werkt hoor. Juist.
Daar zijn werk leren. Ja. Oké. Zo. Ja hoor, dan pak een keer weer op. Eenmaal passende met de rechts. Ja. Ja. Oké. Nou kun je volgen. Juist Daan. Daar mooi achteraan drukken. Ja. Galop wordt hij beter van. Als je hem zo een keer vaker laat galopperen, druk je hem net iets mooier nog naar voren er tegenaan. Dus een keer vaker nog aanspringen om hem nog mooier in de lengte te krijgen, in de verbinding te krijgen. Ja, zo ja. Juist. Dat is wel een mooie houding, Mette. Nou laat hij die hals een beetje erin zakken. Kijk, en dan kun jij de hand zo mooi een beetje mee naar voren doen. Dan krijg je mooie lengte in het frame. Juist. Deze verbinding hoor. Zoek nog maar een keer een overgang. Iets naar binnen Daan, pas op. Ietsje naar links Daan, ja. Ja, dan kan Mette even een keer doorrijden en nog een keer een galopje Mette. Zo. Juist. Ga maar mee hoor, ga eerst maar mee. Rol die galop eerst maar af naar voren. Ja, ga maar gewoon mee. Goed zo. En naarmate dat je voelt, oh ja, hij begint zich een beetje te ontspannen, ga je wat meer zitten en druk je iets meer bij. Ja, daar kan het al. Goed zo. Geef maar een beetje teugel dat hij makkelijk de hals erin laat zakken. Kijk, dat is de bedoeling. Dat is de bedoeling. Die kant op. Zo, juist. Daar zakt die hals er al beter in. Zo, ja. Goed, goed. Oké, oké. Keer weer draven met de. Doe maar korte stukjes. Braaf. Dat hij het makkelijk op kan brengen. Doordraven. Zo. En stappen. En doorrijden. En doorrijden. Ja. Ja, braaf. Juist. Kijk, dat. En daar hou je mooi contact op 2 teugels. Zo leren stappen. Zo. Zo. Kijk. Dat is beter hoor. Zo stapt hij. Goed. Oké. Braaf. Juist. Mooi. Zo. Ja. Zie je, dan gaan die halzen, die zakken al naar voren. En ze worden nog wat losser in de bovenlijn. Braaf. Dat is belangrijk, Daan, dat hij dat een beetje leert. Nog een beetje moeilijk om de juiste houding, want hij wil of naar beneden of erover. Maar als je, nadat je dus gegalopeerd hebt en hij maakt een beetje meer verbinding, krijg je het mooier, stiller er tegenaan. Kijk, en nou laat hij die bovenhals wel beter los en kan hij de stap beter afmaken. Goed zo. Daar, ja. Mooi. Ja, dame en heer, jullie worden bedankt voor de presentatie van jullie beide hengsten. En veel succes in de verdere opleiding. Met dank aan Daan en Mette Marit, die Wiert Havenbrechtje en Wodka van de Sonderdiek presenteerden. Wij vervolgen het programma met groep nummer 14. En dat zijn de jonge hengsten nummer 29 en 18. En 29 is Zero van het Herenbrink. Die wordt voorgesteld door Tao Negishi. En nummer 18 is Wout van het Landstink. En hij wordt gepresenteerd door Franka Loos.
En met nummer 29 de oranje band Zero van het Herenbrink. Een 3-jarige sterhengst van vader Tjebbe 500. Zijn moeder is Herenbrinks Hilly. Zij is een ster dubbel A-merrie van Menne 496. En de volgende merrie in deze lijn is Toet van de Herenbrink, een stermerrie. Zero is afkomstig uit merrielijn 28. Heeft een verwantschap van 18,49% en een schofthoogte van 1,64 meter. Hij is gefokt en in eigendom door stal Herenbrink in Lieder-Holthuis. En met nummer 18, gepresenteerd door Franka Loos, ziet u Wout van het Lansink. Wout is ook een 3-jarige sterhengst met vader Mijnte 490. Zijn moeder is Guusje van het Lansing, ster dubbel A-merrie van Omer 493. Gevolgd door Pleun van het Lansink, model preferent prestatie dubbel A-merrie. Wout komt uit merrielijn 103, heeft een verwantschap van 17,59% en een schofthoogte van 1,66 meter. Hij is gefokt en in eigendom van Rinus Lohman en Carla Nijdam uit Zwichelten. En wordt gepresenteerd door Franka Loos. Franka en Tao, veel succes met jullie presentatie. HUC group number. HUC group number 14. That's the numbers 29 and 18. 29, that's the stallion with the rider with the orange brace. That's Zero van de Herenbrink, a star stallion from 3 years old, and he is presented to you by Tao Negishi. Zero is a son of Tjebbe 500. His dam is Herenbrinks Hilly, star double A mare by Menne 496. Zero descends from mareline 28. His kinship is 18.49% and his height with is 1.64. Zero is bred and owned by Stal Herenbrink in Lieder-Holthuis. With number 18, the yellow band on the upper arm from the rider is Wout van het Lansink. Wout is also 3 years old, a star stallion, sired by Mijnte 490. And his dam is Guusje van het Lansing. She's a star double A mare by Omer 493. Wout descends from mareline 103. His kinship is 17.59% and his height at Widders is 1.66. Bred and owned by Rinus Lohman en Carla Nijdam in Zwichelten. Naar de wand toe rijden, hand weer mee. Kijk, braaf, braaf. Zo, mooi. Klopje, braaf. Ja, precies. Zo. Dat werkt hoor. Goed zo. Even een beetje tijd nemen. Dat hij hij vond het even wat spannend in het begin. Kijk, juist. Heel goed, heel goed. Hand weg. Zo. Zo, heb je hem al. Braaf. Dus dan mag je ook rustig even wat meer tijd nemen. Dat je een keer vaker afwendt en even een keer weer stapt. Anders kom je in een situatie waar je eigenlijk niet wil zijn. En dat is een gespannen situatie waar je geen controle over hebt. Goed zo, dit werkt hoor. En dan een keer een paar passen aandraven. Wend maar af. 2, 3, 4 pasjes aandraven en weer stappen. En weer stappen. Oh, braaf. Wenden, wenden. Juist. Hand mee. Weer. Een paar pasjes aandraven op je been. Alleen maar op je been. Voorzichtig met je been. Voorzichtig. Zo. Juist. Juist. Voorzichtig met been. Zo. Goed hoor. Goed. Nou kun je... Nou draag maar weer aan. Voorzichtig hand meegeven. Dat je ook weet. Juist. Juist. Dat je ook weet, ik mag daar achter de hand aan. Ga zomaar mee. Precies. Ja hoor, zo krijg je het aan de gang. Heel goed. Dat werkt touw. Dus niet die hals omhoog, niet het hoofd omhoog.
maar juist een beetje makkelijk. Ja, braaf. Juist een beetje gemakkelijk. Heel goed. Heel goed. Ga maar mee. Druk hem daar maar achteraan. Goed gedaan. Juist. Niet korter, hè Frank? Franka? Ja, weet je. Ja, ja, precies. Dan klimt hij nog mooier zo. Ja, braaf. Dan klimt hij er nog net iets mooier tegenaan. Braaf. Blijf een beetje uit de buurt bij touw. Wenden, Franka. Of eromheen. Touw even afwenden. Zo. Zo. Juist. Ja. Zoek een beetje de ruimte touw, dat je... Want hij trekt zich wel veel aan van de anderen. Dus wenden, dat je... Ja, braaf. Goed zo. Daar achteraan touw. Hand mee naar voren. Geef maar een beetje vrij. Kijk. Ja, ga maar mee. Ga maar mee. Ga maar mee. Zo, dat is mooi. Dat is mooi. Zo erachteraan rijden. Juist. Juist. Ga maar mee. Ga maar mee naar voren. Braaf. Kijk. Goed gedaan. Goed gedaan. Daar komt hij hoor. Zo. Juist. Zo die hals van je af. Ja hoor. Heel goed. Heel goed. Die kant op. Mooi. Keer weer draven. Braaf. Zo. Ja. Neem het maar rustig terug. Zo mooi even er tegenaan rijden dat je echt mooi daar touw. Keurig. Zo de verbinding naar voren. Rij maar juist. En doorstappen. En doorstappen. Juist. Ga mee, ga mee. Ja, ga maar mee. Zo. Die kant op hoor. Ja. Goed. Doordrukken met je binnenbeen. Zo. Juist. Zo stappen. Dat is goed, Franka. Zo leren stappen. Rekken. Daar naartoe. Ja. Goed. Mooi. Ja hoor, touw. Hij begint te stappen, hè. En hij begint naar jou te luisteren. En dat is wel belangrijk, hoor. Goed gedaan. Zo. Ja, draaf nog maar een keer aan. Zo, ja. Goed. De nek, Franka, nou, ja, voor je. Neus nog een klein beetje meer mee. Ja, de nek voor je uit, van je af. Daar, ja. Daar met de nek naartoe. Dus net een beetje opdrukken vanuit je binnenbeen, binnenhands. Klein beetje voor je uit. Pas op, dat die daar, juist, daar heb je het. Daar heb je het. Zo, ja. Kijk, daar naartoe. Ja, goed touw. Ga maar mee, ga maar mee. Binnenbeen gebruiken, ga maar mee. Ja, braaf. Daar naartoe. Zo, ja. Oké. Laat ze maar gaan. Braaf. Daar moet hij heen, Franka. Dan trekt hij beter aan naar voren. Juist. Juist. Goed zo. Ja. Dan kunnen ze erin klimmen. Zo. Goed touw. Daar met de hand mee, hè. Altijd weer. Eigenlijk voor je gevoel wil je het hoofd van de romp wegrijden. Ja, voor je gevoel wil je daarheen rijden. Dat het hoofd verder van de romp afkomt. Dan krijg je meer lichaamsgebruik. En dan stelt hij zich beter open voor de hulpen van de ruiter. Keurig. Keurig. Kijk. Zo hoort dat. Juist. Zo hoort dat. Zo. Daar naartoe. Kijk. Juist. Dan krijg je lengte in het frame. Je krijgt orenspel. Je krijgt de mond heel mooi. En dan krijg je balans in zijn bewegingsafloop. En in zijn lichaam. Heel goed. Zo werken. Daar. Stap. Stappen.
wegdrukken, stappen. Juist, juist, juist. Kijk, daar gaat hij. Ja. Mooi. Zo werken. Het is veel eenvoudiger. Het is veel simpeler. Niet te moeilijk doen. Gewoon makkelijk. Jij zit stil, jij houdt recht en je zit mooi erachteraan. En het paard past zich heel snel aan hoe wij het benaderen. Zo ja. Als wij het met kracht benaderen, gaat het paard zich meer verdedigen. En het paard is sterk, veel sterker dan dat wij zijn. En als jij het heel makkelijk zo met lichtheid benadert, gaat het paard zich ook in lichtheid ontwikkelen. Dus daarom is het simpel. Ja? Heel veel succes. Dame en heer, neem de tijd voor het opleiden van een paard en dat werpt altijd zijn vruchten af. Veel succes. Met dank. Ja. En dankjewel Tao en Franka voor het voorstellen van deze hengsten. En ook mooi om te zien dat de aanwijzingen van Johan ook resulteren in een nog betere presentatie. En lieve mensen, we zijn toe aan groep 15 en dat is eigenlijk de groep net voor de koffiebreak straks. En daarin zullen wij 1 hengst zien en dat is nummer 27, Z. SA en Z wordt gepresenteerd door Shannon van Manen. En Z is geboren in 2023, dus een 3-jarige sterhengst. Zijn vader is Tiede 501 en zijn moeder is Mirte M. Model, sport, preferent, prestatie, AA, dochter van Onne 376. Gevolgd door Birte M. Model, preferent, prestatie, AA-merrie. Z komt uit de merrielijn 35. Hij heeft een verwantschap van 18,53% en zijn schofthoogte is 1,62 meter. Z is gefokt en in eigendom van de familie Van der Per in West-Vleteren. En hij wordt aan u gepresenteerd door Shannon van Manen. And ladies and gentlemen, we have one stallion in group number 15, and that's number 27. It's ZSA. Z is born in 2023. He's a 3-year-old star stallion, a son of Tiede 501. His dam is Meerte M. She's a model sports preferent prestatie AA mare by Honor 376. The next dam is Berthe M. And she's model preferent prestatie AA. Z descends from airline 35. He has a kinship of 18.53% and his height with us is 1.62. Z is bred and owned by the family Van der Per in West-Vleteren. Eerst nog iets hoger ligt, is niet erg. Eerst zorgen dat hij de voorwaartse drang doorgeeft naar de hand toe. Juist. Af en toe een beetje dat, ja. Ja, daar. Juist. Net even weer aanzetten. Vanuit je onderbeen. Net even aanzetten dat hij er tegenaan drukt. Daar, ja. Mooi. Kijk, daar komt hij. Daar komt hij. Heel goed, heel goed. Zo. Ja. Daarin in de hand
Mooi, mooi. Ga mee in de hand. Hè. Hou dat zacht in de hand. Juist, keurig. Kijk. Daar krijg je de verbinding naar de hand toe beter voor elkaar. Dat werkt. Niet te vasthouden. Precies. Dan maar ook een tikje met onderbeen. Dat die, ja, daar heb je het. Braaf. Oké. En dan vang je dat rustig een beetje op. Iedere keer weer zacht. Juist. Mooi. Braaf. En uitschuiven. Uit. Juist. Daar. Daar. Uitschuiven. Dat werkt hoor. Dus niet door laten knikken. Terug. Altijd in de verbinding. Juist. Goed gedaan. Altijd door laten geven. Van achteren naar voren. Zo. Ja, ga daarin mee. Mooi. Dat is mooi. Kijk. Kijk. Zo ernaartoe. Juist. Goed zo. Ja. Dus dat stukje, dat hij nog net een beetje meer naar voren er tegenaan drukt. Ja, ja, goed. Daar net naar voren er tegenaan. Ja. En dan eerst even een beetje af laten rollen in de galop. Zo, ja, dat hij het ook durft. Dat hij er ook heen durft. Juist. Ja, dat is mooi, dat is mooi. Braaf. Goed zo, goed zo. Kijk, en als hij eerst weet, ik mag daarheen, ik mag naar de overkant. Kijk, dan begint hij rek te krijgen. En dan durft hij ook die neus mee te nemen. En dan het stukje wat je daar achteraan krijgt, ja, daar krijg je dan betere verbinding. Goed, stappen, stappen, erheen stappen. Ja, erheen stappen, zo, zo. Dat een beetje aanschuiven. Kijk, daar gaat hij. Daar gaat hij. Mooi. Dan krijg je lossigheid over de rug. Braaf. Dat werkt hoor. Kom, kom, in die wending erbij blijven, ja. Dat hij wel net daarheen. Goed zo. Dat is wel mooi. Ja. Kijk. Nou heb je hem in de draf al direct al mooier er tegenaan. Dus dat stukje wat je net in de galop en in de stap ook steeds meeneemt, dat hij de hand moet volgen. Nou krijg je dat mooier voor elkaar. Kijk. Nou beginnen ze de neus naar de loodlijn te drukken. Ja, daar. Heel goed. Hey, dat principe, juist. En dat tempo nog iets te hoog ligt, is niet erg. Maar eerst zorgen dat je hem daar er tegenaan krijgt. Kijk, keurig. Dat is de bedoeling. Daar kan een paard zijn achterbeen gebruiken en zijn balans ontwikkelen. Ja, ja. Nou, ietsjes terug en toestaan. Ietsjes opvangen en toestaan. Ja, ja, braaf. Erheen stappen. Juist, juist. Daarheen stappen. Mooi. Kijk. Nou wordt hij losser in zijn lichaam. Braaf. Nou begint dat lichaam mee te scharnieren in de bewegingen. Heel goed. Kijk, dat is de bedoeling. Juist. Zo maak je een paard, zo maak je optimaal gebruik van de bewegingstechniek van een paard. Zo ja, alle scharnieren functioneren. Goed zo. Oké. Kijk. Goed gedaan. Onderbeen erbij, dat hij net naar voren daar tegenaan drukt. Juist. Juist. Kijk. Zo. Zo. Heel mooi. Pak die bit mooi aan. Houd de mond mooi dicht. Mooie kleine schuimkraag. Juist. En losgelatenheid. Braaf. Goed gedaan. Zo. Pak nog 1 keer op. 1 keer een stukje draf. Kijk dan of je de draf 1 tandje rustiger kan krijgen. In het begin moest je de draf naar voren rijden om de verbinding naar de hand toe. Nou eens kijken of hij met die verbinding naar de hand toe 1 tandje rustiger kan. Maar dat is de opbouw in je training. Keurig, keurig. Kijk.
Zo school je een paard. Heel mooi. Nou begint hij al te drukken om aan de loodlijn te komen. Juist. Fijn, fijn. Mooi. Oké. En dat is het tempo waar je straks in wil werken. Heel goed. Zo leid jij een paard op en zo ontwikkel je een paard in heel zijn bewegingsmechaniek, in zijn spieren. Ja, zo geef je hem eigenlijk zijn gymnastische werk. Goed gedaan, Shannon. Bedankt voor de presentatie. En als je hem zo opleidt, dan weet je soms nog niet waar een paard toe in staat is. Heel veel succes. Dankjewel Johan en dankjewel Shannon. Keurig gedaan. We gaan even een korte koffiepauze organiseren van een kwartiertje. En dan zijn we over een kwartier weer bij u terug met groep nummer 16. Graag tot zo dadelijk. This was a number 27. We have a short coffee break, 15 minutes, and we'll be back with you in 15 minutes.
En dames en heren, wij vervolgen het programma met groep nummer 16. En de groep nummer 16 ziet u binnenkomen, nummer 28, Jopke van Maarten. En Jopke van Maarten is een sterhengst uit 2023 en hij wordt voor u gepresenteerd door Daan Visser. Jopke is een zoon van Auwert 514. Zijn moeder is Ineke van der Bijl. Zij is een stermerrie uit Alwin 469. Gevolgd door een sterpreferente merrie Klaske van der Bijl. Jopke komt uit de merrielijn 27. Heeft een verwantschap van 18,42%. Een schofthoogte van 1,62 meter. Jopke is in eigendom en gefokt door de familie van Meerten uit Lienden. Met de gele band om de bovenarm ziet u de tweede op uw startlijst in deze groep. En dat is nummer 35 en dat is J. van Dambijne. Een sterhengst uit 2023 en hij wordt voor u gepresenteerd door Franka Loos. J. van is een zoon van Oelbran 502 en zijn moeder is Eliana van Broukhuizen. Zij is een stermerrie van Epke 474. Gevolgd door Trace van de Jongediek. Zij is modelpreferent en triple A. J. van komt uit de merrielijn 50. Heeft een verwantschap van 17,72% en een schofthoogte van 1,66 meter. Hij is gefokt door Earl Le Frison d'Ambène uit Ménetrol, Frankrijk. En in eigendom van Le Frison de la Riviera in Roquebrune, Cap Martin, ook in Frankrijk. Dus Daan en Franka, veel succes. Ladies and gentlemen, you see group number 16, and that's number 28 and 35. 28 is Jopke van Maarten. Jopke is a star stallion, 3 years old, sired by Auwert 514. His dam is Ineke van der Biel. She's a star mare by Alwin 469. And the next dam in the line is Klaske van der Biel, and she's a star preferent mare. Jopke descends from mare line 27. He has a kinship of 18.42%, and his height at withers is 1.62. Jopke is bred and owned by the family van Meerten uit Lienden and is presented to you by Daan Visser. With number 35, and that's the yellow band on the upper arm, you see J. van Dambijne, also 3 years old, star stallion, sired by Oelbran 502, and his dam is Eliana van Broukhuizen. She's a star mare by Epke 474, and the next bear is Trace van de Jongediek, model preferent triple A. J. van defends from mare line 50. He has a kinship of 17.72% and his height at withers is 1.66. J. van is bred by Earl Le Frison d'Ambène in Ménetrol in France. And his owners are Le Frison de la Riviera, F. Martin in Roquebrune, Cap Martin, also in France.
je hem zo net naar voren er tegenaan werkt. Dat. Kom. Ja, geeft niks. Zo, leren dat hij ook in de stap daar aantrekt naar voren. Dat werken. Leren aantrekken naar voren. Doorstappen. Juist. Dat die innerlijke drang naar voren wordt benut. Goed. Dat is goed gedaan. Zo er tegenaan. Kijk. Mooi. Goed gedaan. Dat is een mooie houding hoor. Klein beetje helpen met je rechterbeen. Dat die iets van de rechter schouder afdrukken. Beetje. Ja, mooi. Daar naartoe drukken. Zo. Goed. Deze houding, Franka. Zo er naartoe. Ja. Braaf. Niet erg als hij zo een keer ietsjes omhoog. Maar dat strijkt je wel glad als je het naar voren doorschakelt. Zo, ja. Goed. Ja. Goed. Zo. Mooi. Een keer aangalopperen, Franka. Ja. Braaf. Even een keer hoefslag, een beetje vrij. Even een keer afwenden, Daan. Dan kan Franka er weer omheen. Zo. Eerst een beetje naar voren, Franka. Eerst een beetje afrollen. Anders dan blijft... Ja, hij verstopt zich daar nog een beetje. Dus tik hem nog een keer weg op je been. Zeg, aan. Ja, dat ja. Precies. Zo, die kant op hoor. Dat hij zich niet verstopt onder je, maar zich duidelijk wel meer uitlegt. Kom maar, juist. Kom maar. Ietsjes omhoog. Ja, weg die neus daar. Weg. Ja. Kom daar maar aan. Zo ja. Druk hem daar maar aan hoor. Ja, dat is goed. Mooi. Daar trekt hij aan. Dat stukje werk, dat hij net mooi voorwaarts, daar ja. Braaf. Zo. Juist. Dat is een mooie houding, Daan. Zo komt hij er mooi naartoe. Ja. Zo naar de hand toe drukken. Braaf. Hey, dit werkt hoor. Ja. Dat is juist. Zo in de verbinding. Goed. Oké. Mooi. Keer. Braaf. Ja, zo er tegenaan, Daan. Braaf. Zo, mooi. Even een keer weer stappen zo, Daan. En doorstappen hoor. En doorstappen. Ja, of hij een keer dribbelt is niet erg. Leren dat hij dit werk doet. Zo er naartoe stapt. Juist. Ja, door. Goed, mooi. Zo. Kijk, dat is eigenlijk een mooie houding, Daan, zoals je er nou naartoe loopt. Zo krijg je een mooie van achter naar voren er naartoe. Dat werkt hoor. Mooi. Ja. Nou legt hij zich uit, Franka. Nou gaat hij meer marcheren. Zo, ja. Oké. Juist. Ja. Dat is wel een mooie houding, Daan. Zo er tegenaan. Goed. Ja, braaf. Zie. Nou krijg je het mooi van je af. Dat werkt hoor. Heel goed. Ja. Zo er naartoe. Mooi. Ja. Daar nog even een keer een galoppie. Mooi. Ja. Zo komt er ook vanzelf meer rust in de galoppade. Hou die buitenkant mooi erbij, dat die achter mooi in het spoor blijft. Goed hoor. Kijk. Oké. Zo krijg je mooi op lengte er tegenaan. Braaf. Zo een keer weer draven.
Ja, zo. En laat hem geleidelijk aan zakken in de hals. Goed zo. En een keer weer stappen. Mooi. Ja, ook jullie heel hartelijk dank voor de voorstelling. En mooi ontspannen en mooi rustig. Dus op naar de volgende keer. Dank jullie wel. Met dank aan Daan en Franka voor het presenteren van Jopke en Jevan. En Johan noemt inderdaad de volgende keer. We hebben natuurlijk nog 2 voorrijdagen. De tweede zal zijn op 15 juli en de derde voorrijdag op 17 augustus. En dan is het natuurlijk ook mooi om te zien hoe de jonge hengsten zich hebben ontwikkeld. Wij vervolgen met de groep nummer 17. En dat zijn de hengsten met de nummers 36 en nummer 9. En met nummer 36 ziet u binnenstappen Sylvester van Zomerstaten. Een 3-jarige sterhengst die gepresenteerd wordt door Shannon van Manen. Sylvester is een zoon van Gosse 526. En zijn moeder is Zilverschoon van Zomerstaten. Een stersport dubbel A-merrie van Hessel 480. Gevolgd door een preferente prestatiemerrie Hinke van de Broekstraat. Sylvester komt uit de merrielijn 8. Hij heeft een verwantschap van 18,43% en een schofthoogte van 1,66 meter. Sylvester is gefokt en in eigendom van Zomerstaten BV in Mijns-Heerenland. En met nummer 9 ziet u Jonte van Koenenhoof. Jonte is sterhengst, geboren in 2023. En hij wordt aan u gepresenteerd door Mette Marit Eppinga. Jonte is een zoon van Johannes 484. En zijn moeder is Rieke van Koenenhoof. Stermerrie van Maurits 437. Jonte is gefokt uit stam 36. Hij heeft een verwantschap van 18,35% en zijn schofthoogte, zijn stokmaat, is 1,62 meter. Hij is gefokt door M. Boengarts in Sonsbeck in Duitsland en in eigendom van Hendrik Eppinga uit Oude-Mirdum. Shannon en Mette Marit, veel succes. Ja, we vervolgen met groep 17. You see group number 17, that's the stallion numbers 36 and number 9. 36 is with the orange band. And that's Sylvester van Zomerstaten, star stallion, 3 years old, sired by Gosse 526. His dam is Zilverschoon van Zomerstaten, star sport double A-mare by Hessel 480. Sylvester descends from Mareline 8. He has a kinship of 18.43% and his height with us is 1.66. He is bred and owned by Zomerstaten BV in Mijns-Heerenland and is presented to you by Shannon van Manen. And with number 9 you see Jonte from Koenenhoof. Jonte is also 3 years old, star stallion, sired by Johannes 484, and his dam is Rieke from Koenenhoof, a star mare by Maurits 437. Jonte descends from Mareline 36, his kinship of 18.35% and his height with us is 1.62. Jonte is bred by
M. Bongarts in Sonsbeck, Germany, and owned by Hendrik Eppinga in Oudemeerde. Oké. Mooi. Keer op de andere hand. Eén weer stap tussendoor. Braaf. Ja. Ja hoor. Mooi. Hij mag even fris zijn, hè? Laat hem maar lopen. Zo. Zo. Ja, goed. Als ze zo even kunnen stappen en ze kunnen de hals even een beetje uitleggen, komt er wat druk van de ketel en dan gaat het straks weer gemakkelijker. Kun je weer gemakkelijker aanzetten. Krijg je het weer wat gehoorzamer aan de hulpen. Dat is goed, Shannon. Zo, niet korter, hè? Braaf. Ja, daar iedere keer op letten dat ze het meer nog op eigen benen. Kijk, dat is, ja, precies. Als je hem zo in de hand steeds een beetje toestaat, komt hij vanzelf meer op lengte, zoekt hij het beter op. Zo, ga maar mee met de, ga maar mee. Binnenhand makkelijk, dan hou je het hoofd een beetje langs de wand. Zo, kijk, dat is al beter, dat is al beter. Dat komt. Goed zo, juist. Laat die beweging ook, die hij van nature heeft, laat die beweging ook uitkomen. Hè? Laat die gaan. Zo. Kijk, mooi. Braaf. Ja, goed gedaan. Braaf. Laat het bewegen. Zo, ja. Laat het maar bewegen. Ga maar mee. Zo, ja. Braaf. Is goed hoor. Zo. Oké, oké. Wend even een keer af, Shannon. Ja. Dat die ander niet te veel last daarvan heeft. Zo. Oké. En als jij dan even een keer weer een stukje draaft, Shannon, dan kan Marit even een stukje galopperen. Dat wordt beter, Marit. Hij zakt er al mooier in. Hij begint te ontspannen. Nou kun jij even een stukje galopperen. Dan is het net even wat rustiger. Zo, kijk. Nou krijg je die hals al beter naar voren. Ja, nou druk hem maar aan. Ga maar mee. Ja, laat eerst maar een beetje lopen. Ja, braaf. Goed zo, goed zo. Mooi. Laat dat maar een beetje lopen hoor. Ja, goed gedaan. Heel goed. Zo. Daar, ja. Kijk. Ja, zo krijg je beweging. Ja, hij is nog net fris zat. Braaf. Hou steun aan de buitenkant. Dus niet te veel aan de binnenteugel. Braaf. Zo. Ja. Even weer doorrijden. Een keer op de andere hand nog, Marit. Met de... Zo. Ja, ja. Precies. Goed zo. En dan tussendoor nog even een keer weer stappen. Braaf, ja. Even afwenden. Laten we die van Shannon eerst even een keer weer galopperen. Want als ze allebei tegelijk, dan gaat hij van jou te veel spanning maken. Dus doe even om de beurt. Kom maar een beetje naar binnen. Kan die van Shannon eerst even galopperen. Mag hij even zo'n beetje naar voren stappen. Oppas dat die stap niet te veel terugkomt. Dus druk hem maar aan, dat hij echt naar voren erin stapt. Ja. Ja hoor, ga zo maar mee. Juist. Ja, ja, goed gedaan. Braaf. Oké, oké. Juist. Braaf. Zo. Oké. Doe je nog één keer weer terug naar de draf. En dan doe je nog één keer weer aanspringen. Ietsjes kalmer, iets minder power meegeven. Zo. Ja. Iets makkelijker. Juist. Zo, dat werkt. Ja. Ja. Dat werkt. Zo. Oké. Oké. Juist. Oké. Nou maar een keer weer draven. Braaf. Goed zo. Ja, bouw maar een keer weer op met de. Ja, en laat hem stappen.
door. Nog een tandje erbij. Dat hij ietsjes, ja, dat. Als jij ook even weer de hoefslag vrij houdt, dan kan zij over de hoefslag. Ja, dat braaf. Druk daar maar achteraan met de... Zo, ja, kijk. Nou krijg je de hals al wat beter van je af. Ja, ga maar mee. Even wachten. Even weer terug. Even een keer een grote volte. Braaf. Zo. Iets rustiger, kalm. Klein beetje helpen aan je buitenbeen. Binnenhand makkelijk. Opvangen buitenkant. Minder binnenteugel. Binnenhand makkelijk. Braaf. Ja. Goed zo. Kijk. Daar komt het al. Braaf. Goed zo. Daar moet het naartoe, Mette. Juist. Daar moet het naartoe. Goed gedaan. Zo, keurig. Keer weer draven. Braaf. Keer wenden, afwenden. Zo, ja. En nou neem maar terug. Braaf. Zo. En nou kun je even een stukje erachteraan draven, want nou krijg je die hals mooi op lengte. Ja. Nou kun je hem een stukje laten bewegen. Daar, ja. Nog een keer hand veranderen. Druk hem zo mooi naar voren er tegenaan. Kijk. Daar, ja. Dat is hem. Zo naar de hand toe drukken. Juist. Zo. Hey, dat werkt hoor. Kijk. Zo krijg je die hals beter eruit. Door. Ja, doorrijden. Zo. Dat is mooi. Goed. Overgang naar stap. En naar voren. Braaf. Oh. Juist. Zo. En doorstappen. Direct leren. Doorstappen naar voren. Doormarcheren. Ja. Ja. Dat. Kijk. Dat. Zo, ja. Goed. Kijk, als je hem zo aan het stappen brengt, krijg je ook direct meer werking in zijn lichaam. Heb je hem ook eerder rustig bij de les. Goed hoor. Was een beetje spannend begin, maar pakt het zo weer op. Ja, goed gedaan. Dames, jullie worden bedankt en heel veel succes in de verdere opleiding. Dank je wel. En dat was... En dat was groep 17. Dankjewel Johan ook voor de begeleiding. Het is toch een beetje een masterclass voor het opleiden van jonge Friese paarden. En we zijn ook heel blij dat we kunnen melden dat Johan trainingsleider wordt in ons centraal onderzoek in september. En daarbij wordt hij bijgestaan door Wim Kazimier, die teamleider stal en verzorging wordt en aanvullende taken zal verrichten. Binnenkort zullen we ook bekendmaken welke ruiters en men bij het centrale onderzoek betrokken gaan worden. Maar voor deze hengst is het natuurlijk nog niet zo ver. Ze hebben nog 2 voorrijdagen te gaan na vandaag. Wij vervolgen het programma met groep nummer 18. En dat zijn de nummers 33 en 23. En nummer 33, dat is de bovenste van uw startlijst en te herkennen aan de oranje band, is Inze van Klein-Weulink. Inze is een 3-jarige sterhengst. En zijn zoon van Boet 516. En zijn moeder is Gucci M. Een model triple A-merrie van Alwin 469. Gevolgd door een Kroon Sport, een dubbel A-merrie. Inze komt uit de merrielijn 50. Heeft een verwantschap van 18,17% en een stokmaat van 1,65 meter.
Gefokt door de familie Blom uit Weijen en in eigendom van Tieme Visser in Lunteren. En Inse wordt aan u gepresenteerd door Tao Nekishi. En de tweede hengst in deze groep 18 is nummer 23. Jesper R.S. van Top en Twel. 3 jaar oud, sterhengst, zoon van Alwin 469. En zijn moeder is Wiske R.S. van Top en Twel. En zij is een preferente prestatiemerrie van Brandes 345. Gevolgd door moeder Irma B. En zij is een sterpreferente kroonjuweel. Jesper komt uit de merrielijn 25, heeft een verwantschap van 18,78% en een schofthoogte van 1,68 meter. Hij is gefokt door de familie Schra-Winia in Oppenhuizen en in combinatie in eigendom met Corina Winia uit Wellingenga. Jesper wordt aan u gepresenteerd door Franka Loos. Franka en Tao, succes met deze presentatie. You see group number 18, that's the numbers 33 and 23. 33 is Inse van Kleinweulink. He's a 3-year-old star stallion sired by Boot 516. And his dam is Gucci M. She's a model AAA mare by Alwin 469. Inse descends from mareline 50. He has a kinship of 18.17% and his height at withers is 1.65. Inse is bred by the Blom family in Weijen and owned by Tieme Visser in Lunteren. He's presented to you by Tao Nekishi. And with number 23, with the yellow band, Jesper R.S. van Top en Twel. A 3-year-old star stallion by Alwin 469. And his dam is Wiske R.S. van Top en Twel. She's a preferent prestatiemare by Brandes 345. And the next mare in the line is Crown Jewel Irma B. Star Preferent. So Jesper descends from mare line 25. His kinship is 18.78% and his height at withers 1.68. Jesper is bred by the Schra-Winia family in Oppenhuizen and in co-ownership with Corina Winia and Wellingenga. Jesper is being presented to you by Franka Loos. Kun je hem zo weer aandraven. Zo, braaf. Ja. Ja hoor. Braaf. Kijk. Zo bouwt dat rustig op. Zo komen de hengsten vanzelf onder controle van de Amazone en Ruiter. Goed. Dit werk, hè? Braaf. Juist. En dan kun je ook rustig een beetje voelen, Franka, van kan ik een beetje opvangen? Kan ik een beetje weg? Braaf. Juist. Ja, mooi. Daar begint hij al op jou te wachten. Dat is goed. En als een paard op je begint te wachten, dan kun je ook heel rustig een beetje aanzetten. Tao, je hebt het snel begrepen, hè, Tao? Ja, ja. Een heel verschil, hoor. Goed gedaan. Braaf. Zo. Ja, ja, braaf. Niet hoger, zo naar voren. Die kant op. Dat is mooi, Tao. Heel goed. Ja, mooi. Laat die hals, Tao, laat die hals daar mooi, ja, daarheen. Braaf, braaf. Goed, goed, stap door. Stap maar door. Juist. Kijk, dat werkt. Ja. Zo bouw je dat op. Juist. Dat is goed, Franka. Zo er tegenaan. Juist. Zo, ja. Mooi. Juist.
Opvallend is ook, vind ik, als je die paarden zo die ontspanning meegeeft, dat er dus die rust, maar ook dat de lichtvoetigheid, het gehoor, eigenlijk wordt die paard daar steeds lichtvoetiger en rustiger van en je hoort ze steeds minder. Dat is eigenlijk het doel van je werk, dat ze zo gemakkelijk, zo licht van de vloer bewegen. Mooi touw, die kant op, hè. Zoek een beetje de ruimte, dat hij niet te dicht bij zijn collega komt. Zo. Juist, kijk, heel mooi. Heel mooi. Zo ernaartoe, hè. Juist. Ja, goed gedaan. En eerst mee naar voren. Eerst daar die kant op. Ja. Dat is goed, Franka. Zo. Dat is een mooie houding. Ja, zo ernaartoe. Oh, ja. Goed. Kijk. Die kant op. Dat is mooi. Braaf. Oké. Mooi, Franka. Je kunt wel zien aan het orenspel. Dan krijg je het mooi naar de hand toe. Komt hij mooi open in het front. Zo, die kant op, hoor. Juist. Daar leren werken. Een keer van hand veranderen. Even een keer weer hals laten zakken. Even een keer weer stappen. Braaf. Zo. Mooi. Dat beeld, Franka. Daar komt hij mooi deftig over. Goed. En stappen, hè. Touw. En erheen stappen. Ja. Dat je ook even een keer uit kan blazen. Juist. Door. Goed. Dat werk. Ja. Doorstappen. Zo. Mooi. Daar stapt hij. Zo die hals voor je uitdrukken. Ja. Doorgaan. Mooi. Ja. Zo. Keer weer aandraven. Ja. Dat is een mooie houding, touw. Zo er tegenaan. Juist. Dat is goed. Niet hoger, hoor, Franka. Daar tegenaan, hoor. Ietsjes naar voren schuiven. Ja. Daar, ja. Braaf. Dat stukje. Goed, touw. Zo naar de hand toe. Ga maar mee. Juist, ga maar mee. Die kant op. Ja. Goed gedaan. Juist. Mooi. Ja, zo heb je hem wat beter voor je. Ja, braaf. Goed zo. Juist. Weg. Even een keer afwenden, Franka. Ja. Ja, braaf. Zo. Oké. Mooi. Ja, zo kun je er mooi achteraan rijden. Vanuit die galop krijg je net wat meer voorwaartse drang mee. Dus krijg je net iets meer lengte mee. Kun je mooi achteraan rijden en in de draf gebruik van maken om hem net wat mooier nog op lengte er naartoe te rijden. Ja. Zo. Zo naar voren. Juist. En door. Ja, en doorstappen. Dat is mooi, touw. Heel goed, hoor. Zo er naartoe. Juist. Kijk. Daar heb je het, hè. Zo krijg je het mooi recht daar tegenaan. Kun je een stap overgaan. Is goed, hoor. En direct doorstappen. Hals uitschuiven. Door. Ja, kijk. Dat is stappen.
Zo, doorstappen. Dat werkt hoor. Goed gedaan. Ja, dat is mooi, Franka. Zo komt hij al mooier rechter daar tegenaan. Ja, mooi. Dat beeld. Kijk. Braaf. Zo. Zo krijg je de hals er mooi uit. Ja. Braaf. Dit werkt hoor. Juist. Kijk. Ja, net een beetje aanzetten met je been. Dan drukt hij nog net iets mooier er tegenaan. Braaf, braaf. Goed zo. Ja. Braaf. Mooi. Ietsjes ruimte touw. Ja. Zo, ja. Juist. Zo voor je uit. Ja, braaf. Oké. Zo, kun je weer draven. Mooi. Ja, er net naartoe drukken. Ja, een keer hand veranderen, dat hij net een beetje een andere lijn, dat hij iets te kijken heeft. Zo. Kijk, braaf. Goed. Daar naar de loodlijn toe werken. Mooi. Touw, wil je nog een drafje? Ja. Mooi recht voor je uit, hè? Mooi recht er tegenaan. Even een keer op de rechterbeugel steunen. Op je rechterbeugel even een keer drukken. Zo, ja. Ja, mooi. Daar, ja. Zo, ja. Goed. Kijk. Ja, goed gedaan. Zo er naar voren tegenaan. Kijk, dat is een mooi beeld. Zo krijg je het mooi naar de hand toe. Ja hoor, goed gedaan. Braaf, mooi. Kijk, daar heb je het. Meer hoeft niet dan dit. Oké, een keer weer stappen. Dat is een mooi beeld, touw. Zo naar de hand toe. Juist. Goed. Ja, ook deze dame en heer heel vriendelijk bedankt voor de presentatie van deze hengsten. En veel succes. Dat was groep 18, nummers 33 en 23. Inze en Jesper, gepresenteerd door Tao en Franka. Wij vervolgen met groep 19. En dat zijn de nummers 17 en 34. En dan komen ze de baan in nummer 17, Watse van Horp. Een sterhengst van 3 jaar oud. Gereden door Denise Swinkels. En met nummer 34, Winder Utergrachten. Een ster triple A-hengst met Natasja Scholten. En nummer 17 is Watse van Horp. Watse is een zoon van Herre 524. En zijn moeder is Tiarda van Horp. Een kroondubbel A-merrie van Epke 474. En de
tweede merrie in de lijn is de ster preferente Wiarda van Horp. Watse komt uit de merrielijn 70. Hij heeft een verwantschap van 18,39% en een schofthoogte van 1,65 meter. Hij is gefokt door de familie Mensing uit Zwelo en in eigendom van SD Stables in Mierlo en stoeterij Galper in Berkel en Roderijs. En Watse wordt voor u gepresenteerd door Denise Swinkels. En met nummer 34, Winder Utegrachten. Winder is een ster, een triple A, 3 jaar oud. En zijn vader is Gosse 526. Zijn moeder is Jara Utegrachten en zij is een ster preferente merrie van Alwin 469. En de tweede merrie in de lijn is Isis SA, Kroonsport preferent. Winner heeft voor zijn vader inmiddels een ABFP-test gelopen. En daar haalde hij die AAA-predicaat met een score van 85,5%. Hij is gefokt door Michel Schorthorst uit Soest. En een eigendom van Jelle en Jacqueline Kleinstra in Groningen. En winnaar wordt vandaag voor u gepresenteerd door Natasja Scholte. You see group number 19, that's the numbers 17 and 34. Number 17 is with the orange band, is Watse van Horp. He's a star stallion, sired by Herre 524. And his dam is Tiarda van Horp. She's a crown AA mare by Epke 474. Watse descends from mare line 70. He has a kinship of 18.39% and his height at withers is 1.65. He is bred by the Mensing family in Zwelo and his owners are SD Stables, Mierlo and stoeterij Galper, Berkel in Roderijs. Watse is being presented to you by Denise Swinkels. And with number 34, that's the yellow band, Winner Utegrachten, star AAA stallion by Gosse 526. His dam is Jara Utegrachten. She's a star preferent mare by Alwin 469. The next dam in line is Isis SA. She's a crown sport preferent mare. Winner descends from mare line 2. He has a kinship of 18.86% and his height as withers is 1.69. Winner is bred by Michel Schorthorst in Soest and is owned by Jelle and Jacqueline Kleinstra in Groningen. Winner already has a AAA predicate. It's thanks to his ABFP test he did for his father. And he got a total score of 85.5%. Winner is presented to you by Natasja Scholten. Hij wilde gauw nog een beetje achterknikken. Dus dan een klein beetje optillen met de hand. Net een beetje ondersteunen met been. Dat je hem iedere keer weer er naar voren tegenaan krijgt. Ja, iedere keer een beetje helpen. Ze niet er doorheen knikken. Want dan wordt het zo stuurloos. Braaf. Goed, die kant op, Denise. Ja, dat is beter, Natas. Ja, druk hem op je been. Daar iets meer naartoe. Nog een tikkie. Ja, vanuit je been. Dat hij leert vanuit je been nog meer. Nou. Kijk, daar laat je hem eigenlijk al te lang er doorheen kiepen. Dan moet je dat alweer te ver weghalen. Ietsjes meer tik. En juist. En daar, juist. En daar zacht. Daar laten. Juist. Daar laten. Kijk. Daar naartoe werken. Je hoeft hem niet vast te houden. Er loopt er niet één van de aardbol af. Laat hem maar lopen. Tikkie, tikkie. Juist. Ja. Ja, even weer stappen. Mooi. Ja, en dan doorstappen. Leren dat ze de hand opzoeken. Leren dat ze lengte durven te maken. Dus dat ze
Ook dat vertrouwen krijgen aan het bid om dat mee te nemen. Dus ja, laat ze maar lopen. Braaf. Juist. Juist, zo. Dus leren de hand op te zoeken. Leren het vertrouwen aan het bid te creëren. Dat ze dat mee durven nemen. Zo, naar voren. Aandrukken met been naar voren. Juist. Juist, daar ja. Dan krijg je nog meer mechaniek door het lichaam heen. Dat is goed, Denise. Zo een beetje voor je uitdrukken. Dat hij zijn neus nog een... Ja, daarheen. Daar naartoe. Braaf. Zo. Net stuurbaar. Net regelbaar. Juist. Dat soort werk. Zo naar de hand toe. Oké. Ja. Ja hoor. Rijd er zomaar naartoe. Zo ja. Ga maar mee, Natas. Druk hem daar maar naartoe. Ja. Druk dat hoofd er daar maar uit. Druk hem. Ja. Kijk, dat werk. Juist. Zo leren dat hij de hand mee gaat nemen. Daar naartoe. Dat hij zijn lichaam eerst in balans krijgt. Goed, goed. Kijk. Dat leren hoor. Mooi, mooi. Komt ook een mooie overgang achteraan. Omdat hij meer evenwicht maakt. Zo. Braaf. Keer van hand veranderen. Zo ja. Beetje ruimte opzoeken. Kom een beetje afwenden, Denise. Dat hij, ja. Zo. Ja, doorstappen. Iedere keer een klein beetje voor je zetten. Dat hij echt de hand meeneemt. Geef maar een beetje teugel, Denise. Geef maar een beetje ruimte. Ja. Kijk, daar moet eigenlijk nog wat meer naartoe, Natasja. Dat hij nog wat meer die neus wegbrengt. Daarheen. Juist. Daar, ja. Kijk, daar wordt stappen. Ja hoor, zo doorstappen, Denise. Nog 1 tandje erbij. Nog 1 tandje actiever naar voren. Ja, dat hij leert oprekken. Ja, juist. Dit is beter, Natas. Zo. Daar moet hij heen, hè. Daar, ja. Goed zo. Dat is mooi werk. Oké, draaf maar een keer weer aan. Zo, vanuit de rust. Ja, braaf. Zo er naartoe. Ja, binnenbeen gebruiken. Een keer stokje op de binnenschouder. Druk hem daar maar zo naar die buitenkant. Ga maar mee, Denise. Ga maar mee. Zo. Die houding is beter, Natasja. Die houding is beter. Komt hij er beter tegenaan. Ja. Braaf. Kijk. Kijk. Zo er naartoe hoor. Zo leren evenwicht te vinden. Ja. Ja. Goed. Mooi. Kijk. Zo. Ja. En dan wendt men een keer weer af, Denise, dat hij door kan stappen, dat Natasja erachterlangs kan. Zo. Juist. Daarheen, Natasja. Zo die verbinding naar voren erop rijden. Ja. Goed. Daar, ja. Af en toe even een ophoudingje naar boven. Wijs hem de weg. Juist. Daar wordt het beter. Nou komt hij wat beter naar voren er tegenaan. Ja. Zo, goed. Ja, zo leren stappen, Denise. Dat hij echt nog een beetje dat stukje erbij. Goed zo, die kant op hoor. Zo, ja, door. Juist. Mooi. Nou ontspant hij beter, Denise.
Dat is mooi hoor. Zo er naartoe. Nou mag jij hem ook wel een beetje helpen. Klein beetje aandrukken. Ja. Zo. Dat werkt. Ja. Zo. Mooi. Kijk. Ja. Ja, dat komt goed. Stap maar door. Zo, ja. Mooi hoor. Dus zo die stap actief, vlijtig door laten stappen. Niet gehaast, maar wel actief. Dus wel opzoeken, wel de grens opzoeken, dat hij ook dat laatste stukje activiteit en ruimte gaat pakken. Ja, dat is belangrijk. Dat het lichaam nog een beetje meer rek, nog een beetje meer lengte krijgt. Kijk, mooi, daar naartoe Denise, dat is mooi, doorstappen. Zoek even een beetje ruimte naar tas. Ja, want anders dan, braaf. Zo. Juist, doorstappen, door. Ja. Goed. Iets actiever nog, Denise. Ja, actief, doorstappen. Juist, dat. Ja, belangrijk. Mooi. Goed zo. Oké. Ook deze dames heel hartelijk bedankt voor de presentatie van jullie hengsten. En heel veel succes. En met het verlaten van de baan van groep 19, Watse, winnaar met Denise en Natasja, zijn wij aangekomen bij de laatste groep van vandaag en de laatste groep van deze eerste voorrijdag. En dat is groep nummer 20. Dat zijn de nummers 11 en nummer 10. Zorro O en Iepke van de Peesterhoeve. Beide driejarige sterhengsten die gepresenteerd worden door Shannon van Manen en Franka Loos. En dat betekent dat u vandaag 17 jonge hengsten heeft gezien. En gisteren 21, dus in totaal 38 hengsten op deze voorrijdagen. En de volgende die is op 15 juli. De tweede en de derde is op 17 augustus. En u ziet binnenkomen nummer 11. En nummer 11 is Zorro O. Een zoon van Hilbrand 525. En zijn moeder is Yveske, een kroon dubbel A-merrie van Beert 411. En dan volgt de sterpreferente Lotte van het Wegje. Zorro komt uit de merrielijn 43. Hij heeft een verwantschap van 18,47% en een schofthoogte van 1,65 meter. Zorro is gefokt en in eigendom bij C.J. van Orselen Nielsson in Hellevoetsluis. En hij wordt voor u gereden door Shannon van Manen. En hengst nummer 10 is Iepke van de Peesterhoeve. Iepke is ook een driejarige sterhengst, een zoon van Mijnte 490. En zijn moeder is Lopke van de Peesterhoeve, stermerrie van Marcus 491. En dan komt er een Nienke van de Kleiterp stermerrie. Iepke komt uit de stam 99, heeft een verwantschap van 18,25%. Een schofthoogte van 1,66 meter.
Iepke is gefokt en in eigendom bij Jaap Eckhart in Peest. En hij wordt aan u gepresenteerd door Franka Loos. And with group number 20, you see the last group of this presentation days. That's number 11. That's Zorro O. He's a 3-year-old star stallion, sired by Hilbrand 525, and this dam is Yveske. She's a crown AA mare by Beard 411. And the next dam in line is Lotte van Wegje, and she's star preference. Zorro descends from mare line 43. He has a kinship of 18.47% and his height with us is 1.65. Zo is bred and owned by C.J. van Orselen Nielsen in Hellevoetsluis and he is presented to you by Shannon van Manen. And with number 10 you see Iepke van de Peesterhoeve. And Iepke is a 3-year-old star stallion sired by Meinte 490. And this dam is Lopke van de Peesterhoeve. She's a star mare by Marcus 491. Iepke is from hairline 99. He has a kinship of 18.25%. His height with us is 1.66. And his breeder owner is Jaap Eckhart uit Peest. And Iepke is presented to you by Franka Loos. Ze hebben. Mooi. Zo er tegenaan. Braaf, juist. Dit tempo, hoor, Franka, niet heel veel hoger. Zo mooi er tegenaan. Juist. Keurig. Zo blijft hij al mooi op lengte daar er tegenaan. En dan krijg je meer lichaamsgebruik en nog meer mechaniek in de benen. Ja, niet hoger, Shannon. Geef hem een beetje lucht voor je uitdrukken. Met je been net een beetje aandrukken dat hij het opzoekt. Ja, een beetje daar, ja. Die kant, juist. Heel makkelijk maken zo aan de hand. Dat hij dat mee durft te nemen. Ja, braaf. Kijk, dat werkt hoor. Zo, goed gezien. Dat je een beetje afstand houdt van de ander. Kijk. Zo, ja. Mooi. Daar achteraan. Niet ronder, niet korter. Iedere keer een beetje openen naar voren. Kijk, daarheen. Daar naartoe. Juist. Dat is mooi. Ja. Ja, ga maar mee, Shannon. Zo, ja. Kijk, ga daar maar in mee. Juist, dat werk. Heel goed. Mooi. Ja, mooi. Dit werkt, Franka. Dit is ook zijn tempo. Hier kan hij zijn balans het beste vinden. En dat wordt op den duur vanzelf meer. Maar eerst in die houding werken. En in dat tempo werken. Waarin het paard zich het beste gedragen kan ontwikkelen. Kijk, dan kom je al een keer aan het achterbeen. Kan hij zich al een klein beetje aansluiten van achter. Dat is natuurlijk ook de bedoeling van de training en van de opleiding. Dat je het paard in die houding en in dat tempo brengt. Waarin hij het gevraagde zo gemakkelijk mogelijk uit kan voeren. Daarin ontwikkelen. En bij de een is dat iets meer naar voren. Bij de andere is dat iets meer terug. Maar dat leren, zoeken en zien waar hij zich het beste in ontwikkelt. Mooi. Nou druk je hem ook al mooier in de hals. Al mooier eruit, Shannon. Ja, dat stukje werk.
Galop geeft voorwaartse drang. Galop geeft meer rek naar voren. Ja, dat kun je gebruiken. Mooi. In de draf dat stukje weer meenemen, dat stukje rek naar voren. Ja, rijd daar maar achteraan. Dan krijg je een mooiere houding. Zo, oké, doorstappen, Shannon. Door, ja, precies. Dat is wel belangrijk. Daar laat hij de hele hals al beter erin zakken. Een keer afwenden, Shannon, dan kan Franka een stukje galopperen. Juist, zo ernaartoe. Daar de hand op zoeken. Goed. Mooi. Dat werkt, Franka. Kijk. Zo staat hij mooi open in de hals, in verbinding tegen de hand aan. Daar kan een paard zijn lichaam gebruiken. Kan hij zijn achterbeen doorschuiven naar voren. Juist. Mooi. Dat is de bedoeling. Deze houding. Daarin ontwikkelen. Ja. Fijn. Een keer weer draven. Ja. Ga maar mee, Shannon. Ga maar mee. Mooi. Niet te veel binnenhand. Mooi steunen op de buitenteugel. Ondersteunen met binnenbeen. En daar druk je hem er mooi achteraan. Ja. Ja. Dat werkt. Zo. Juist. Juist. Kijk. En nou een keer weer terug naar de draf. Nou heb je een beetje lengte in het frame gekregen. Een beetje lengte in de hals. Daar maak je gebruik van in de draf. Dat hij daar mooi naar voren tegenaan drukt. Ja, zo. Even weer ontspannen, een keer van hand veranderen. Doorstappen. Wel leren in de stap, Shannon, dat hij aantrekt. Hij doet in de stap nog ietsjes ingehouden, maar druk hem maar een keer aan. Kijk, dat. Druk hem maar aan. Mooi. Kijk. Dat leren. Dat zijn normale manier wordt van stappen. Kijk. Nou krijg je scharnier in het lichaam. Doorstappen. Zo doorstappen. Zo, ja. Even de hoefslag een beetje vrij houden. Een beetje naar binnen. Zo. Dan kun jij hem straks ook nog een keer een stukje laten galopperen. Mooi. Mooi. Zo. Juist. Niet te veel binnenhand. Ja, laat hem een beetje makkelijk zo aan de binnenteugel doorkomen. Juist. Dat werkt, Franka. Ja. Daar naartoe drukken. Goed zo. Mooi. Die kant op, hoor. Zo. Hij springt dan zo weer terug. Braaf. Oké. Zo, een keer weer draven. Weinig binnenhand, hoor. Braaf. Zo, ga maar mee. Ja. Dat. Daar, Franka. Dat werkt. Daar gaat hij. Zo, ja. En weer terug. Braaf. Zo. Mooi. Heel makkelijk aan de binnenkant, Shannon. Heel makkelijk. Ja. Een keer galoppie. Tijd. Ja, doe maar een keer galoppie nog. Zit dat erin? Ja. In galop wordt hij wel mooi op lengte. Zo. Ja, mooi. Kijk, die kant op. Zo, ja. Is goed, hoor. Zo naar de hand toe. Juist. Zo naar de hand toe. Mooi. Dat is de bedoeling. Goed zo.
En nou laat het maar mooi de hals erin zakken en schuif dat maar uit. Goed, doorstappen, doorstappen. Mooi, mooi. Goed. Ja hoor, heel goed. Ook deze dames heel hartelijk bedankt voor de presentatie, keurige presentatie van deze beide hengsten. En heel veel succes in de verdere opleiding. En ik denk dat wij deze 2 dagen, gisteren en vandaag, kunnen en mogen constateren dat de hengsten al behoorlijk ontspannen en mooi opgeleid worden in de goede zin. Dat we straks met heel veel vertrouwen naar het verrichtingsonderzoek kunnen. En dat zal ook zeker de investering van de eigenaren en van de ruiters zijn, dat dat al zo mooi ontwikkelt. Dus heel hartelijk dank en ik heb het met heel veel plezier gedaan. Dank jullie wel. Dankjewel, Johan. We hebben er denk ik met z'n allen ook een heleboel van geleerd vandaag. Dank aan onze HKC, dank aan onze verrichtingsjury. Dank aan de mensen hier in Nunspeet. En dank voor alle bezoekers hier. En de mensen op de livestream. We zien u heel graag zaterdag weer terug. En zaterdag hebben we maar liefst 4 locatiekeuringen. En daar beginnen we 's morgens om 9 uur bij de familie Bosma en bij de familie Mellema. En om 1 uur bij stal Sipma in het Zwarte Paard. Dus graag tot dan en tot de tweede voorrijdag in juli. So ladies and gentlemen, this was our first presentation day. We hope you enjoyed it. It was 38 stallions. And thank you to the stallion committee, to Jan Hamminga and also all other people who made this day successful. We hope to see you again. The second presentation day is 15 July and the third is August 17. But also next Saturday we'll have 4 location keuringen. So you're welcome to join us at the live stream. Thank you for watching and see you next time.